De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Toen Jezus te Bethlehem in Juda geboren was, ten tijde van koning Herodes, kwamen er te Jeruzalem wijzen uit het oosten en vroegen: waar is de pas geboren koning der Joden? Want we hebben zijn ster in het oosten gezien en zijn gekomen om hem onze hulde te brengen. Toen koning Herodes dit hoorde, werd hij verontrust en heel Jeruzalem met hem. Hij riep alle hoge priesters en schriftgeleerden van het volk bijeen en legde hun de vraag voor waar de Christus moest geboren worden. Ze antwoordden hem: te Bethlehem in Juda. Zo immers staat er geschreven bij de profeet: en gij, Bethlehem, landstreek van Juda, gij zijt volstrekt niet de geringste onder de leiders van Juda, want uit u zal een leidsman tevoorschijn treden, die herder zal zijn over mijn volk Israël. Toen ontbood Herodes in het geheim de wijzen, en hij vroeg hun nauwkeurig naar de tijd waarop de ster verschenen was. Daarop zond hij hen naar Bethlehem met de opdracht: gaat een zorgvuldig onderzoek instellen naar het kind, en wanneer je het gevonden hebt, bericht het mij dan, opdat ook ik het hulde kan gaan brengen. Na de koning aanhoord te hebben vertrokken zij, en zie, de ster die zij in het oosten gezien hadden, ging voor hen uit, totdat ze boven de plaats waar het kind zich bevond, stil bleef staan. Op het zien van de ster werden zij vervuld van overgrote vreugde. Ze gingen het huis binnen, zagen naar het kind met zijn moeder Maria, en op hun knieën neervallend betuigden zij het hun hulde. Ze haalden hun schatten tevoorschijn en boden het geschenken aan: goud, wierook en mirre. En in een droom van Gods wegen gewaarschuwd, niet meer naar Herodes terug te keren, vertrokken zij langs een andere weg naar hun land. Woord van de Heer, wij danken God. Beste u die zich aangesloten hebt om deze uitzending te volgen, van harte welkom op deze dag waarop wij stilstaan bij 3 koningen, liever zeg ik altijd de wijzen. De wijzen vroegen de weg. Ook u vroeg vroeger de weg, ik ook. Nu vraag ik dat niet zo vaak meer. En weet u waarom? We hebben toch immers de navigators in de auto of op de iPhone. Ze hebben ons die zorg uit handen genomen. Meestal had ik goede ervaringen als ik de weg vroeg. Met de gids van de weg kwam je al een heel eind op de plaats van bestemming. Maar als het echt onbekend terrein was en je zat in een grotere stad, hoe vind je dan de straat waar je zou moeten aankomen? En dan sprak je mensen aan. Dat was best wel leuk, een ontmoeting vaak. Niet dat mensen dat altijd zo goed konden uitleggen, integendeel. Of dat je de aanwijzingen kon onthouden. Dan kreeg je commentaar als: dan gaat u hier achter dat huis dat uitsteekt, rechtsaf, en dan naar de brug schuin oversteken en langs het benzinestation en dan op de rotonde de 3e of 4e afslag, weet ik niet zeker, maar tot aan de kerk rechtdoor. En dan rechts en dan bent u er al. Klonk fantastisch, maar je had er weinig aan. Maar je ontmoette veel vriendelijke hulpvaardigheid. De wijzen hadden dat geluk niet. Ze vroegen, zonder het te beseffen, de weg aan de verkeerde. Herodes zag zich, u hoorde dat, bedreigd worden, omdat men hem naar de nieuwe koning vroeg. Dat wil zeggen, iemand die zijn plek zou gaan innemen, een regelrechte concurrent dus. Daar had hij bepaald geen trek in. In het dagelijks leven zijn we in zekere zin blij met concurrentie. Ja, toch? Het aantal winkels dat dezelfde producten aanbiedt, zoekt immers de klant te behagen, door ze te trekken met kortingen. Concurrentie dus. Goed voor ons mensen.
Ze verleiden u met een aanbod zoals 2 voor de prijs van 1. En dat mensen zich laten verleiden, vertelde ons eens een medeseminarist, die voor hij de priesteropleiding kwam volgen, als ondernemer succesvol was geweest. Met veel verve en humor maakte hij ons wel eens deelgenoot van tal van zijn belevenissen met zijn winkelketen. Zo had hij een winkel in Nijmegen met exclusief glas- en serviesgoed. En alles wat je daarbij kunt bedenken. Een ooit gekochte partij glazen raakte hij aan de straatsteden niet kwijt. Op zekere dag verzon hij er een naam voor. En op een kleurrijke kaart las de passant in de etalage de beroemde Baudelaire-glazen, bekend van radio en tv, nu 6 voor de prijs van 5. En wat dacht u? Niet veel later stond een deftige dame, vaste klant in de winkel, wat te draaien. Of ze even de eigenaar kon spreken. Dat kwam een verkoopster hem doorgeven. Waarop de deftige dame sprak: meneer, u zult ze wel niet hebben, maar kunt u eens kijken of u ze voor mij kunt inkopen? Wat bedoelt u, mevrouw? Had hij geantwoord. Ach, weet u, die prachtige Baudelaire-glazen met tal van kleurtjes. Ze zouden heel passend zijn bij mijn feesttafel als gasten met Kerstmis komen. Ze komen dineren en moet je toch iets moois kunnen neerzetten. Maar mevrouw, had hij geantwoord, natuurlijk heb ik die. We hebben toch een speciaalzaak, zoals u weet. En, tot uw groot geluk, ze zijn zelfs deze week in de aanbieding. 6 voor de prijs van 5. En hij vertelde naderhand, lachend, ze was helemaal in haar element. Ze was er helemaal in haar nopjes mee. En betaalde voor elk glas 7 maal de prijs van mijn inkoopsbedrag. Waar ze voorheen maar 3 maal over de kop waren geprijsd. En een paar weken later, door haar babbeltje in haar vriendenkring, was ik de hele voorraad kwijt. En hij bekende, mensen willen kennelijk voor de gek worden gehouden. Onze leefwereld zit boordevol met wegwijzers. Mensen die zich opwerpen om ons te zeggen wat wel of niet te doen is. Wat nuttig, nodig of noodzakelijk is. Voor wie of wat we bang moeten zijn, wanneer die het voor het zeggen krijgen. De wereld zit vol met boodschappers. En iedereen die aan het woord is en het deftig doet, die geloven we. Daar trappen we in. Maar de echte wegwijzers, waar vindt u die? Om de hoek, in de etalage, op televisie, in de kranten, in de magazines. De enige die echt de weg kwam wijzen, was de Christus. En de wijzen vonden hem. Bent u wijs? Dan hebt u Christus gevonden. Want de wijsheid laat zich leiden door de geest. Niet de geest van de wereld, maar de geest van God. En tot slot, we lezen niet zomaar in het Bijbelboek Spreuken: de vreze des Heeren is het begin van wijsheid. Het is aan u om de keuze te maken door wie u zich laat leiden in het leven, door het leven, naar het leven.